Welkom in Marta's atelier, lieve mensen. Dit is de referentiefoto van waaruit ik wil werken om een pasteltekening te maken. Deze foto inspireert mij om dit te doen, alhoewel er is één ding wat ik er niet goed aan vind en dit is hier deze 3 bomen die pal in het midden staan. Wat zal ik doen? Ik zal deze 3 bomen opschuiven naar links toe. En om een tegenwicht te vormen met deze 3 bomen en die donkerte hier, zal ik deze boom naar rechts verplaatsen. Ik heb daar trouwens een kleine schets bij gemaakt, zoals je ziet. Dus hier heb je die donkere partij achter de bomen, de horizon. Dus deze 3 zal ik ongeveer hier plaatsen met de boom of de kleine boom hier aan de rechterkant. Ik zal werken op wit pastelmat. En als opzet zal ik hier een blauwe Conté à Paris gebruiken. Oké, dit is nu volledig droog. En nu zal ik daar met pastelkrijt op werken. Je krijgt blauw en je krijgt een warm wit of ja, geel. Ik zal proberen een contrast te maken, dus tussen warm en koud. En ik zal hier aan de horizon beginnen.
Dit is nu mijn tussenstadium. Ik zal dit fixeren met dégâts fixatief, laten drogen en dan nog eens opnieuw herbekijken wat ik hieraan nog moet veranderen. Dit heeft nu 2 lagen fixatief gehad. Er komt nog een klein beetje af, maar niet veel. En nu wil ik een groter contrast tussen licht en donker. En dus ook een klein beetje meer punch in het werk. Op de foto is dit gedeelte donker. En dit donkere gedeelte weerkaatst hier in het ijs. En hier krijg je een lichtvlek
door het licht van de lucht hier in het ijs. Dus ik wil dit gaan uitspelen in mijn werk. Dus nu heb ik wat donkerblauw hierbij ingebracht, ook hier. Ook aan deze kant van de lucht heb ik wat meer blauw ingebracht en wat warmer wit, ook hier aan de horizon. Op de ijsplek heb ik ook wat bijgewerkt. Hier heb ik met hetzelfde blauw gewerkt als in de lucht. Ook dit blauw komt terug in de lucht hier. En ja, nu moet ik opnieuw de bomen intekenen. En ik had het eerst met groen gedaan, maar ik ga dat niet doen omdat groen te warm is. En ik wil die bomen uiteindelijk in de verte. Dus zal ik met blauw werken. Ik hoop dat dit gaat. We gaan eens zien. Ik probeer althans het boordje te gebruiken. Ik ga toch eens zien naar een potlood, een ogenblikje. Dit gaat toch iets beter om fijne lijntjes te plaatsen. En dan kan ik eventueel dus een klein beetje pastel op mijn vinger nemen. Ja, je ziet, ze zijn nu toch al vuil. Kan geen kwaad meer. Als je dit liever niet hebt, dan zou ik aanraden van handschoenen te gebruiken. Maar ik vind het niet erg. Water en zeep doen goed hun werk. Natuurlijk, als je bezig bent, begin niet ergens iets te eten of te drinken. Ja, drinken, dat zal wel nog gaan, denk ik. Maar dat doe ik persoonlijk nooit hier in mijn werkplaats. Ik eet eigenlijk nooit in mijn atelier. En ik denk dat dat uiteindelijk wel het beste is. Nu, het is wel zo dat veel pigmenten verboden zijn, maar ja,
Ik weet bijvoorbeeld dat de cadmiums giftig zijn. Maar dat is een verf. Ik weet niet of ze cadmium gebruiken in pastel. Ik denk het bijna niet. Dit is hier Sennelier, een half krijtje. Is heel zacht. Is niet zo erg geschikt voor detail. En dan heb ik er nog eentje hier. Dus dit kleintje, die ik van de linkerkant naar de rechterkant heb gebracht. Nu, het hoeft natuurlijk niet exact ditzelfde boompje te zijn. Ik ben daar nogal graag wat vrij in. Dat is juist het leuke aan pasta. Dat het echt niet heel controleerbaar is. Voor mensen die nogal perfectionistisch aangelegd zijn. Een zeer goede keuze. En dan moet ik nog het gras intekenen of insteppelen. Dus dit is gras die uit de sneeuw komt piepen. Het was slechts een heel klein beetje gesneeuwd, dus alles was niet ondergesneeuwd. Dus hier en daar in de sneeuw zag je ook wat gras tevoorschijn komen. Ik zie eveneens een klein beetje groen
in het ijs. Dus ik kijk niet veel meer naar de foto hier, omdat ik het uiteindelijk hier wil juist hebben, niet daar. Maar dat is een beetje prutswerk natuurlijk. En dan kan ik nog altijd wat wit bijvoegen. Dus je kan daar echt heel creatief mee omgaan. Ziezo. En nu zal ik het opnieuw fixeren en kijken of ik eventueel nog iets kan veranderen, maar ik denk dat ik het daarbij laat.